In de uitzending via de beeldbellen aangeschoven, de wethouders, de betrokken wethouders van Leiden en Leiden-Dorp, Ashley Noord en Willem Joosten. Welkom in de uitzending. Dankjewel. Allereerst, wat gaan de grote aanpassingen zijn aan die kruising? Vraag aan. Ja, ik stel voor dat de wethouder van Leiden-Dorp die vraag beantwoordt, want het Engelendaal ligt natuurlijk in Leiden-Dorp. Als onderdeel van de Leidse Ring Noord. Dus Willem, misschien jij kan vertellen wat zijn nou de grootste aanpassingen. Ja, prima. Het lijkt me net dat wij het nou het interview overnemen. Maar dat is de bedoeling hoor. Maar laat ik even kort samenvatten wat gaat er gebeuren op de kruising Engelendaal-Oude Spoorbaan. Je hebt het net zelf eigenlijk al gezegd. Het wordt in ieder geval een stukje compacter. In eerste instantie zou je natuurlijk denken, ja, meer asfalt omdat je meer auto's wil laten rijden. Dat is maar gedeeltelijk waar, maar eigenlijk wordt de kruising compacter. Dat betekent eigenlijk dat als je nu vanaf de brug komt, dat je bijvoorbeeld via een aparte afslag een extra korte bocht richting Baderij kan maken. Dat hele stuk, dat stuk weg, dat verdwijnt eigenlijk. De weg komt eigenlijk iets meer af te liggen, of best wel een stuk af te liggen van de boogwoningen aan de Drie Gatenbrug bijvoorbeeld. Daardoor ontstaat er ook veel meer ruimte voor de bewoners, voor een onder andere groene invulling. Maar heeft dat ook natuurlijk enorme geluidseffecten in positieve zin. Even heel kort het bocht om technisch te worden, is voornamelijk dat er een extra rechtsaf afslag komt vanaf Leiden-Dorp, vanaf Leiden als je Leiden-Dorp onder andere in wil. Er komt een hele goede bushaltering om ook het openbaar vervoer goed te kunnen bedienen. En dat zijn even een paar aanpassingen qua weg in de richting. Daarnaast is het heel belangrijk dat er inderdaad de fietstunnel, zoals je benoemde, een ongelijkvloerse kruising, waardoor eigenlijk vanaf zo'n beetje de kruising Willem de Zwijgelaan uit Leiden je bijna in één stuk door kunt doorrijden zonder hindernissen richting Roelofarensveen, richting de rotonde 445, 446 op de hoek van de Leihof bijvoorbeeld. En daarnaast, en ik denk dat mag ook wel gezegd worden, dat er enorm veel ruimte gecreëerd wordt voor duurzaamheid en natuur. Een van de voorbeelden, er komen bijna in dat gebied 80 bomen extra terug. En dat is toch wel eens vaak in de beeldvorming onderbelicht geraakt. Dat het niet alleen over auto's gaat en over doorstroming voor gemotoriseerd vervoer, maar vooral ook veel aandacht voor openbaar vervoer, voor natuur en voor langzaam verkeer voor fietsers. Ja, helder. En het is dus een project van beide gemeentes. De kruising bevindt zich natuurlijk in Leiden-Dorp. Maar Leiden heeft er dus ook belang bij. Ja, zeker. Ja, het is onderdeel van de Leidse Ring Noord. En de Leidse Ring Noord is het grote project waar de gemeente Leiden en Leiden-Dorp op samenwerken om het verkeer om onze centra heen te leiden. Dus uit de Leidse binnenstad te krijgen en ook om de kern van Leiden-Dorp heen te krijgen. En daarop werken we heel fijn en heel prettig samen. Die Leidse Ring Noord bestaat uit 5 delen. Eén deel daarvan is bijvoorbeeld de Plesmanlaan. Daar gaat vanavond de Leidse commissie over vergaderen, over dat plan. Nou, en een tweede deel is die Engelendaal. En zo bestaat die Leidse Ring Noord uit 5 onderdelen. En is het eigenlijk niet alleen het grootste infrastructurele project dat Leiden en Leiden-Dorp doen, maar ook een van de grootste duurzaamheidsprojecten. Want Willem zei het al, het levert betere doorstroming op. Nou, betere doorstroming, dat is per definitie beter voor het milieu. Maar daarnaast is het ook een enorme investering bijvoorbeeld in de fiets. De fietser die wint dankzij de tunnel op het Engelendaal, wint de fietser 1 à 2 minuten tijdswinst. Nou, dat is natuurlijk ontzettend gaaf en maakt de fiets ook veel aantrekkelijker als vervoermiddel. En datzelfde geldt voor het openbaar vervoer. Tussen Leiden en Leiden-Dorp rijden hoogwaardige openbaar vervoerbussen. Die krijgen prioriteit en voorrang op die Leidse Ring Noord. Waardoor het natuurlijk ook aantrekkelijk wordt voor mensen om, nou ja, dat openbaar vervoer misschien wel te verkiezen, daar waar het kan, boven de auto. En dat zorgt ook weer voor een betere doorstroming. Dus ja, Leiden en Leiden-Dorp hebben er allebei heel veel belang bij vanuit bereikbaarheid, maar ook vanuit duurzaamheid en leefbaarheid. Ja, en bijvoorbeeld een voorbeeld dan is het ziekenhuis, het Alreinen ziekenhuis. Dat is makkelijker te bereiken eigenlijk op een andere manier dan met die nieuwe kruising. Nou ja, in die zin, als je vanuit gaat van het principe van de doelstelling van de Leidse Ring Noord is zoveel mogelijk verkeer om de stadcentra heen en om Leiden-Dorp heen te leiden. In ieder geval het doorgaand verkeer, maar voor ook een groot deel het bestemmingsverkeer. En dan noem je bijvoorbeeld het Alreinen ziekenhuis. Normaal gesproken zou je nu in deze situatie kiezen heel veel mensen ervoor om als je uit Leiden komt naar het Alreinen om dan rechtsaf het Engelendaal op te gaan. Daar staan een stuk of 5, 6 stoplichten.
Dat vertraagt enorm. En straks bij de nieuwe inrichting is het ook veel logischer, niet alleen qua tijd. Want uiteindelijk als je de Leidse Ring zou nemen, dan praat je over, nou ja, ik wil niet zeggen minuten, maar dan praat je wel over tijdswinst als je die route neemt. Maar vaak is toch het gevoel dat het niet aanlokkelijk is. En door de hele inrichting van de weg wordt het ook voor je gevoel aantrekkelijker om gewoon via de 445, de provinciale weg, en de 446... op die manier gewoon bij het Alreinerziekenhuis te komen, in plaats van door Leiden-dorp heen. Maar dat is natuurlijk maar één deeltje van het element. Hè? Mm-hmm. Maar voornamelijk gaat het natuurlijk ook om heel veel verkeer wat toch vanaf de A4 door Leiden-dorp komt. En dan die kant richting de Wilmerswijgerlaan op wil, die gaat nu allemaal over het Engeladaal, onder andere. En wij hopen in ieder geval, en wij gaan ervan uit, dat door een optimaal inrichting van deze weg het een hele vloeiende beweging komt, dat je in ieder geval weet dat je binnen tijd X van A naar B komt over de Leidse Ring Noord. En nu, als je binnen doorgaat, weet je dat gewoon niet. Ja, voor de beeldvorming. Achter u, achter wethouder Joost van Leiden-dorp, hebben we een artist impression van die nieuwe kruising. Dus daar zie je de fietstunnel, zie je daar. Ja. Even opzij. Er zit inderdaad een mooie fietstunnel daar zo staan. Dus die aan de andere kant verdwijnt hier bij die woningen. Ja, en je ziet hem hier binnenkomen vanaf Leiden. Dan ga je er onderdoor. En dan ga je zo de polder in, richting zeg maar de Rijn- en Veenstreek. In één streep mooi door een groene en een vrije ruimte. Ja, ja, nou, dat is heel, heel duidelijk mooi te zien zo. Het gaat ongeveer 20 miljoen kosten bij elkaar. Hoe worden die kosten verdeeld? Ja, dat klopt. Nou, allereerst zijn we natuurlijk heel blij dat de provincie ook een enorme bijdrage levert aan de Leidse Ring Noord en ook aan dit onderdeel. Die leveren een subsidie van een kleine 10 miljoen euro. Dus dat is natuurlijk al hartstikke mooi. Daarnaast krijgen we nog wat subsidies vanuit onder andere de metropoolregio. Betalen ook bijvoorbeeld een netwerk eigenaren mee, omdat er kabels en leidingen verlegd moeten worden. En de rest betalen de gemeente Leiden-dorp en de gemeente Leiden samen. En Leiden-dorp betaalt ongeveer 2,5 miljoen. En het restbedrag een paar miljoen wordt door Leiden betaald. Ja, ik begrijp ook nog dat er een gedeelte wordt geïnvesteerd om de dijk van de dijkwoningen te versterken aan Leiden-dorpse kant. Ja, misschien moet ik even inderdaad uitleggen, zoals de wethouder Leiden Esli aangaf, onze bijdrage is 3,5 miljoen voor de hele Leidse Ring Noord. En wij zullen ook nog voor de brug, die maakt ook nog onderdeel uit van de reconstructie van de kruising. Dat is nog eens een keer 2,4 miljoen euro die ook Leiden-dorp sowieso op de begroting had staan om te vervangen en te onderhouden. Dus die dragen wij ook bij. Dus we dragen eigenlijk 5,9 miljoen bij voor de Leidse Ring Noord. Waarbij we nog eens extra, en dat staat eigenlijk buiten het project, maar er is een damwand die ligt rond de boogwoningen. En die is langzaam aan het bewegen gegaan de afgelopen jaren. En die gaat richting de boogwoningen. En dat moeten we gaan corrigeren. En daarvoor dragen wij nog eens extra de beton bij. Die hadden wij als gemeente sowieso moeten maken. Maar we willen natuurlijk werk met werk combineren. Zodat ook dat probleem eigenlijk wat we in Leiden-dorp hadden ook gelijk meegenomen wordt in de oplossingen en bij de aanleg van de kruising. Ja. Dit is een plan natuurlijk. Het moet nog door beide gemeenteraden heen. Dat gaat deze zomer gebeuren. Ja, Leiden-dorp, zoals wethouder Joost zojuist zei, die besluit er voor de zomer waarschijnlijk over. En de Leidse gemeenteraad die besluit er net na de zomer over, omdat het anders niet meer op de agenda paste. Maar zo rond de zomer hopen wij dat het tweede tracédeel van de Leidse Ring Noord ook, dat de raden daarover hebben besloten. En dat we daarmee weer een belangrijke stap hebben gezet voor een duurzamer en beter bereikbare Leidse regio. En is er dan al zicht op wanneer de werkzaamheden plaats zouden vinden? In 2023, dit onderdeel. Ja. Lesmanlaan, die begint waarschijnlijk volgend jaar al snel in 2022. Dus dan gaat de schop echt in de grond voor de Leidse Ring Noord. En dit onderdeel, Engelendaal, volgt dan in 2023. Ja, en dan zijn er dus nog drie onderdelen. Ja, daarna komen nog Oude Spoorbaan in Leiden-dorp. En in Leiden de Willem de Zwijgerlaan en de Schipholweg. Kijk, een heel, heel project voor de ring van de doorstroming en ook verbetering van de verduurzaming. Heel veel dank voor de uitleg en de tijd, wethouder Willem Joosten van Leiden-dorp en Esli Noord van Leiden. Welkom, dank voor de tijd in de uitzending. Graag gedaan.